Het was een mooie week om zangvogels te filmen. Ik heb de putter en de kneu kunnen filmen en ik ga het verschil tussen die twee eens laten zien. Ze lijken helemaal niet op elkaar, behalve dan dat het twee vinkachtigen zijn. Dus het silhouet is een beetje hetzelfde. Vinkachtige vogels met een stompe snavel, want het zijn zaadeters. Maar het veerkleed is natuurlijk totaal anders. Kijk naar die putter met zijn rode kop en met het geel in de veren. En kijk eens naar de kneu. Zeker dat mannetje. Vol in roze. Zo'n roze borst, roze voorhoofd. En ook een beetje een roze-bruine rug. Bij de kneu is het zo dat het mannetje roze is en het vrouwtje bruin. Soms vliegt een van beiden over en dan roep ik veel te snel dat het een putter of een kneu is. En dan blijkt een putter een kneu te zijn en een kneu een putter. Want op de een of andere manier verwar ik dat geluid vooral een beetje. Je hoort nu het geluid van de putter. Weet je dat hoge, twinkelende geluid. Terwijl een kneu mompelt een beetje binnensmonds, is wat lager. Een beetje kneuterig. Kneuterig liedje. De verschillen tussen kneu en putter. Ik denk wanneer je ze eenmaal hebt gezien, dat je het nooit meer vergeet.